Hey, het is ik. Ik ga een nieuwe challenge doen. Ik had eigenlijk nooit gedacht dat ik dat ooit op mijn kanaal ging zetten. En ik ben zeker dat jullie dat eigenlijk ook nooit gedacht hebben. Zoals jullie wel of niet weten, heb ik nu en dan een keer geprobeerd voor te fitnessen. Omdat ik thuis een heleboel fitnesstoestellen heb staan. Maar zoals ik op M&M heb gezegd, gebruik ik die voor mijn kleren aan te hangen. Ja, oké. Als jullie dat hoort, dan weten jullie hoe lui dat ik ben. En hoe weinig tijd dat ik heb voor te sporten. Maar ik heb daar zoveel reacties op gekregen van... Je kunt zo tijd maken, je kunt dit en dat en dat en dat doen. En M&M heeft mij dat ook proberen duidelijk te maken. En de sportdienst van Kortrijk vindt dat eigenlijk ook wel kan. Dus, in samenwerking met de sportdienst van Kortrijk ga ik mezelf en jullie uitdagen om daar toch op een of andere manier verandering in te brengen. Ik ga namelijk met een hele nieuwe challenge afkomen dat ik, zoals ik zeg, echt nooit verwacht had van mezelf. En ik geloof het nog altijd niet dat ik dat hier nu tegen de camera zit te vertellen. Maar oké, ik ga dus zoveel mogelijk proberen fitnessen en bewegen vanaf nu. Maar het klinkt niet zo simpel en saailijk of dat ik het nu gewoon zeg. Ik ga daar gewoon een groter doel van maken. Ik wil samen met jullie bewegen. Als jullie niet bewegen, ga ik ook niet bewegen. Dus ik wil jullie motiveren, maar jullie moeten mij ook motiveren. En dat kan alleen door mee te doen met mij. En jullie resultaat ook zoveel mogelijk aan mij te tonen dat ik het effectief zie. Mijn challenge is eigenlijk dat ik zoveel mogelijk manieren wil vinden uiteindelijk om daar toch tijd voor te maken. En ook andere toffe manieren, zodat het niet gewoon zo saai klinkt van naar de fitness. Ik had onlangs op mijn story zo vraagjes gezet van: heb je nog in een sportclub gezeten? Dit, dat. Oké, ja, mijn gsm is geblokkeerd. Jullie hebben daar massaal op geantwoord. Maar ik kan er gewoon uit besluiten dat echt wel meer dan de helft niet naar de fitness gaat. En gewoon gestopt is. En als ik kijk naar de inzending, was de grootste reden gewoon echt geen tijd, geen zin, geen motivatie, maar vooral geen tijd. En dat is iets wat ik ook niet heb. Ik werk fulltime. Naast mijn werk moet ik nog van alles doen. Gewoon door samenwerking met bedrijven of gelijk wel leuke projecten. En zo voor Instagram en YouTube. Dus video's en foto's nemen waar dat er heel veel tijd kan inkruipen. Ten tweede, op veel avonden moet ik ook naar evenementen of filmpremières gaan. En ten derde, en dat is eigenlijk wat dat voor mij wel het belangrijkste is, mijn vriend en mijn familie kruipt er ook heel veel tijd. En ik wil natuurlijk mijn vrije moment het liefst met hun spenderen. Dan ga ik niet zeggen van: yo man, doei, ik ga hier een beetje gaan vloggen. Nee, dat doe ik niet. Dus vandaar dan nog fitness en beweging en sport. En dat is eigenlijk al hetzelfde bij te nemen. Gaat dat niet echt. Maar toch is het mogelijk, denk ik. Ik weet het niet. Ik ga het proberen. Ik ga niet te veel rond de pot draaien. Ik heb een challenge. En ik weet niet hoe lang dat ik het ga volhouden. Ik ga er geen datum op plakken. Ik weet ook niet hoeveel keer per week, per maand, per jaar dat ik ga fitnessen. Maar ik ga er verandering in brengen. Maar enkel als jullie meedoen. Vandaar dat ik dus een naam en dus ook een logootje heb. Plank for Bo. Waarom Plank for Bo? Ah wel, ik ga je zeggen. De plankoefening, ik weet niet als jullie die kennen. Ik ga die een keer voortonen. Nee, weet je wat, ik ga die gewoon nu voortonen. Oké, ik ga jullie nu mijn krakkemikkige plankoefening voortonen. Dus je moet gewoon op een paar dingen letten. Je lichaam moet in een rechte lijn zijn. Je armen moeten in 90 graden liggen. En je moet vooral je buikspieren gewoon opspannen. De rest gaat vanzelf. Maar dat zijn de 3 dingen waar je het meest moet op letten. En als je dat doet, ga je dat wel kunnen. En probeer dat gewoon 30 seconden te doen. Ik zeg het, bouw op na 1 minuut. Later na 2 minuten, als je dat kunt, chapeau. Maar dit is dus mijn eerste plankoefening. Uw arm niet in de vuisten. Dat moet plat liggen. Dus je legt dat zo plat. Hup. En dan ga je gewoon zo gaan staan. Dus niet zo, maar echt gewoon in een rechte lijn. Zo. Oeh. Maar dat is lastig. Misschien lijkt het nu niet zo recht. Omdat ik zo'n pyjama aan heb dat een beetje loshangt. Maar ik ga niet te veel praten. Oeh, gewoon je buikspieren opspannen. Oh, amai, maar dat is wel lastig, hè. Dus ja, als ik dat ga volgen, echt chapeau aan mezelf. Maar dat is tot nu toe het enige dat kan. Dus ik kan het niet totaal echt nog niet. Oh, dat gaat hard worden. But we can do it. We can. We're all in this together. Ik ga jullie nu wel zeggen, die ziet er nu heel amateuristisch uit. Ten eerste omdat ik geen conditie heb, niet sport en gewoon, ja, ik ben fucking lomp. Dus daarom ziet hij er nu slecht uit. Mijn bedoeling is dus dat ik binnen hier en een paar dagen, weken, jaren, eeuw, een video kan plaatsen waar dat hij er eens veel beter uitziet en waar je ook verschil gaat zien. Want je kunt namelijk door die plankoefening regelmatig te doen, versmallen. En dan bedoel ik gewoon versmallen, like in centimeters. Ik zeg niet dat je gaat afvallen, maar als je een lintmeter rond je buik zou doen, dan gaat dat effectief na een
paar weken, nee, pak na een paar maanden, gaan die centimeters verminderen. Uw omtrek van uw buik gaat verminderen. En misschien ook van uw arm, ik weet niet. Maar het is een heel goede oefening waarmee je eigenlijk al uw spieren aan het werk zet en vooral uw buikspieren. Dus die plankoefening is eigenlijk iets waar je amper moet bewegen. Je staat stil en toch beweeg je en zijn je actief bezig. Dus voor de mensen die al vaststaan van wow, Bootje, ik ga absoluut voor mijn kop niet naar de fitness. Doe die plankoefening gewoon 30 seconden per dag. Bouw na een tijdje op. Na 1 minuut, na 2 minuten. En binnenkort zijn bodybuilder en kun je bij Victoria's Secret gaan werken, gaan lopen, gaan in het publiek zitten. Kan natuurlijk ook. Dat is dus al het minste. Dus mijn bedoeling is ook voor die plankoefening in zoveel mogelijk video's te verwerken. Dus in elke sportoefening zal ik die wel verwerken. Ik heb trouwens ook een heel grote leuke foto-challenge aankomen met die plankoefening. Ik ga er nog geen details over geven. Maar jullie kunnen echt zotte prijzen winnen. Natuurlijk die met sport en fitness te maken hebben. Terwijl je die foto maakt, zijn je ook al in beweging. Dus dat is al een start. Dus als je iets had van, tja, dat is like niet zo lastig. Doe dat gewoon elke dag. Stuur mij ook een filmpje ervan door. Want ik zeg, het is de bedoeling dat jullie ook echt meedoen. Dus vandaar plank voor Bo. Plank voor de plankoefening voor Bo. Gewoon voor mij te motiveren. Omdat het ook gewoon mijn challenge is dat ik samen met jullie wil doen. En door die plankoefening regelmatig naar mij door te sturen, gaan jullie mij ook motiveren. Dat ik iets van, yes, helpt. Ik ben niet de enige die er iets voor wil doen. Jullie doen samen met mij. En dat is natuurlijk wat ik wil. Nu, wat kunnen jullie allemaal verwachten van die challenge? Ik heb zitten nadenken wat ik er allemaal mee wil doen. Ten eerste ga ik regelmatig naar de fitness gaan. Zoveel mogelijk of dat ik kan. Vanaf dat ik kan, ga ik gaan. Ik ga jullie wel zeggen dat wekelijks denk ik er niet zal in zitten. Want zoals ik zeg, het is heel druk. Maar vanaf dat ik kan gaan, ga ik dat doen. Of ik alleen ga, of mijn vriendin, of gelijk wie, weet het nog niet. Ik wil het sowieso allemaal wel proberen. Ik wil op langere termijn dan natuurlijk ook doen in samenwerking met andere mensen. Bijvoorbeeld met sportieve mensen of met totaal niet sportieve mensen. Ik ga dan ook aan jullie vragen wie dat jullie zeker in de video willen zien. Dat mag gelijk wie zijn. En dan ga ik gewoon een of andere sportvideo met die mensen maken. Ik wil natuurlijk ook iets doen waar jullie allemaal samen zitten. Bijvoorbeeld gewoon een mega grote plank challenge ergens op een of andere groot plein. Wie weet. We kunnen er zoveel mee doen. We moeten gewoon allemaal samen in beweging komen. En dit is gewoon voor mezelf uit te dagen. En ook gewoon voor aan M&M en aan al de luisteraars. En iedereen die dat gehoord heeft te tonen van. Ik zeg dat misschien wel, maar als ik echt wil, kan ik het. Dus mama, ook voor u, ja. En regelmatig zal ik ook een keer een kleine routine video maken of zo. Met allemaal oefeningen dat ik doe. Ik zal ook wel een keer op mijn fitnesstoestel thuis het een of het ander doen en dat aan jullie tonen. Of andere trucjes. Als ik iets heb van leuke trucjes, zal ik het jullie tonen. En wat ik ook zeker ga doen, als ik naar de fitness ga, ga ik gewoon proberen voor die oefening niet zo eentonig te maken. Ik ga er proberen mijn eigen draai aan te geven. Bijvoorbeeld van, wat kan ik doen voor dat leuker te maken? Op welke muziek kan ik dat doen? Zoals jullie weten heb ik namelijk ook een Spotify lijst gemaakt met workout nummertjes. Die kan je hier in de beschrijving vinden. Ik zal die nog wel updaten. En wat ik ook zeker wil proberen. Ik ga dus, zoals ik al gezegd heb, vaak naar evenementen en premières. Daar vlog ik dus nooit. Ik vind dat niet echt asociaal, maar ik ga daar liever gewoon naartoe voor te genieten. En ik zet het wel natuurlijk op mijn story en zo. Dus jullie kunnen dat natuurlijk allemaal wel volgen op mijn story. Maar echt vloggen doe ik daar nooit. Maar ik wil natuurlijk wel een keer een vlog daar opnemen. Op één voorwaarde. Dat ik tijdens het evenement of de filmpremière gewoon iets doe van beweging. Constant of iets anders. Daar moet ik gewoon iets doen van beweging. Dat is ook zo'n ideetje dat ik zeker wil uitwerken. Nu in deze video vertel ik gewoon al mijn ideetjes. Als ik ze allemaal kan waarmaken, ga ik super blij zijn. Ik ben dan natuurlijk niet zeker, maar ik ga echt wel mijn best doen. Ik zal sowieso wel een video maken met beweging op tijdstippen en momenten dat je het normaal niet doet, maar dat je het gewoon moet doen omdat je geen tijd hebt. Op de trein, 's ochtends of 's avonds. Kan ik bijvoorbeeld ook iets proberen doen en dat ook gewoon in de video steken. Gewoon een video met al zo'n random momenten. Zoiets wil ik ook zeker doen. Want dat is ook voor te tonen aan jullie dat je dat echt wel op elk moment kan. En vooral ook voor te tonen aan mezelf. Ik ga jullie natuurlijk meenemen in mijn... Ik denk dat dit de grootste challenge van mijn leven is. Spijt mij, ik had tegen mezelf zitten en zeggen van kijk Bo, als je ooit iets wilt doen, iets veranderen aan je leven zijn, oftewel je rijbewijs een keer halen, je angst voor spin overleven of een keer effectief beginnen sporten en er niet mee stoppen. Ik ga je zeggen, mijn rijbewijs heb ik net gehaald. Alleen mijn theoretisch dan toch. Maar bon, kijk, dat gaat wel komen. De grootste stap is gezet. Mijn angst gewoon overwinnen voor het verkeer. Want zoals jullie weten ben ik gewoon echt scheidloos in het verkeer. En dat komt grotendeels omdat mijn papa in het verkeer gestorven is. Ik kan daar niks aan doen. Dus ik kan jullie zeggen dat ik echt extreem trots ben op mezelf. Dat ik mij eindelijk erover heb kunnen zetten. En dat ik nu gewoon mijn theoretisch rijbewijs heb. Dus ja, ik ga je even de video gewoon laten. Zodat je kunt applaudisseren voor mij. Ja, dank u. Oké, als je niet geapplaudisseerd hebt, was dat heel awkward van aan te kijken. Maar oké, dat is dus al één iets.
De spin, ga ik jullie zeggen, die angst ga ik niet... Nee, dat is verloren tijd. Psycholoog wou shocktherapie proberen, maar dat gaat er ook niet in zitten. Nee, dat is gewoon... Je mocht één iets hebben dat je gewoon niet overwint in je leven. Laat dat gewoon spin zijn. En duiven. En derde, sporten. Dus dat ga ik nu doen met deze challenge. En dat is eigenlijk ongeveer een beetje wat ik te vertellen had aan jullie. Ik hoop echt dat jullie met mij meedoen, maar echt extreem. Want het is niet gewoon mezelf dat ik in beweging wil krijgen, maar echt jullie. Er zit namelijk niks negatiefs aan. Je kan er alleen maar voordeel uitputten en we zijn gewoon niet alleen. Veel mensen zeggen ook van ik wil het niet doen omdat ik alleen ben, maar hey, meisje of jong of kat of hond of krokodil. Ik doe mee. Ik doe mee met jou. Je zit niet alleen. Je moet mij ook sturen met vraagjes of probleempjes erover. Maakt niet uit. Ik ga er zeker genoeg video's proberen over te maken. Zoveel mogelijk. Ik neem jullie mee in mijn proces. Ik ga jullie ook tonen als ik afval of vermager of ineens een random sixpack heb of gewoon... Allee, weet je wel, als het niet meer door de deur past omdat mijn kont zo gespierd is of zo. Ik zal dat ook wel tonen dat jullie een echte leuke outfit hebben. Nog niet, dus misschien zal ik wel ook een keer een leuke vlog maken voor jullie. Dat ik gewoon een leuke outfit ga zo. Wie weet, dit is mijn concept. Ik hoop dat jullie er blij mee zijn. En ik hoop echt dat ik het lang ga volhouden en dat ik hier heel vaak ga kunnen voor uploaden. Dus geef mij tijd. Upload ik 6 maanden niet of zo. Respecteer dat. Oké, maar ik doe mijn best. Ik ga het zoveel mogelijk doen. En ik ga het hier ook gewoon bij laten. Oké, zijn er nog vragen of dingen niet duidelijk? Laat het weten. Video's zullen sowieso nog wel volgen. Vinden jullie het concept leuk? Mag je het ook laten weten? Like zeker de video. Toon gewoon dat je mij steunt. Want ik ga je zeggen, ik heb die steun echt wel nodig. Ik wil het voor mezelf doen, maar motivatie is echt altijd... Allee, ik wil jullie al motiveren met van alles. Maar ik heb soms ook motivatie nodig. Dus steun mij alsjeblieft. En dat kan gewoon door mee te doen. Zeg het, alles dat je doet van sport. Stuur mij door. Maakt niet uit. Instagram, Snapchat. Maakt niet uit. Stuur mij door. Maak mij blij. Maak iedereen blij. Maak jezelf blij. En zorg gewoon voor een betere wereld. Dus dat was het dan. Merci voor het kijken. De links staan hieronder. En tot dat ik er weer zie. In de fitness. Op een plein. Waar dat ik plank. Of in de trein. Waar ik waarschijnlijk toch onze sudokus ga invullen. Maakt niet uit. Doei!